Als je in alle Friezen op zoek gaat naar je voorouders, zul je merken dat er een groot verschil is tussen zoeken voor en zoeken na het jaar 1811. De huwelijksakte die je hier ziet is uit 1813, 2 jaar na het invoeren van de burgerlijke stand. Je ziet in 1 oogopslag veel gegevens. De namen van bruid, bruidegom en de wederzijdse ouders, leeftijden en geboorteplaatsen. En als je de akte zelf bekijkt, zie je nog meer, zoals beroepen, woonplaatsen, gegevens over de getuigen, enzovoort enzovoort. Voor 1811 zijn we voor het zoeken naar voorouders aangewezen op de doop-, trouw-, begraaf- en lidmatenboeken van de kerken. Die registraties gaan soms wel ver terug, tot in de 16e eeuw, maar zijn veel minder uitgebreid dan de burgerlijke stand. Zoeken in deze periode wordt dan ook wel moeilijker, maar niet onmogelijk. Laten we eens op zoek gaan naar het huwelijk van de ouders van de bruidegom, Rijn Ennes Veenstra en vrouwtje Jans. We gaan daarvoor naar uitgebreid zoeken en typen bij eerste persoon de voornaam van de vader in, Rijn, en het patroniem Ennes. Als rol kiezen we voor bruidegom. Een achternaam vullen we niet in. Voor 1811 werden die nog weinig gebruikt in Friesland. Pas bij het invoeren van de burgerlijke stand werd dat verplicht. Bij tweede persoon vullen we de gegevens van vrouwtje Jans in, dus voornaam vrouwtje en patroniem Jans. Haar rol is bruid. We zoeken een huwelijk, dus vinken we bij bronnen DTB trouwen aan. De grote zoekbalk voor vrij zoeken gebruiken we nu niet. Zorg dat die leeg is. We drukken op zoeken. Als resultaat krijgen we 2 vermeldingen van een huwelijk. Bij het eerste huwelijk in de gemeente Hemelemer-Oldefert staat als naam van de bruidegom Rijn Ennes. Bij het tweede uit Hindelopen staat Reiner Innes. De datum 9 juli 1780 is bij allebei gelijk. Als we beide vermeldingen openklikken en met elkaar gaan vergelijken, zien we dat ook de woonplaatsen van bruid en bruidegom gelijk zijn. Het zijn dus 2 vermeldingen van hetzelfde huwelijk in 2 verschillende plaatsen. Dat is in de periode voor 1811 niet bijzonder. Soms komen er wel 3 of 4 vermeldingen van 1 huwelijk voor. In dit geval zijn de 2 vermeldingen gemakkelijk te verklaren. Het huwelijk is geregistreerd in het kerkboek van Hindelopen en in dat van de kerkelijke gemeente Nijega-Elehuizen, de woonplaatsen van bruid en bruidegom. Hoewel dat er vaak wel bij vermeld wordt, is het in dit geval niet duidelijk of ze in Hindelopen, Nijega of Elehuizen getrouwd zijn. Bij het bekijken van de beide registraties viel het al op dat de spelling van de naam van de bruidegom niet gelijk is. De naam van vrouwtje wordt in Nijega-Elehuizen met CK geschreven en in Hindelopen met een K. Gelukkig hoeven we daar bij het zoeken geen rekening mee te houden, omdat alle Friezen een ingebouwde naam met thesaurus gebruikt en daarmee alle varianten van de naam kan vinden. Om meer te weten te komen van het gezin van Rijn Ennes en vrouwtje Jans, klikken we op het vergrootglaasje dat voor hun namen staat. Dit is een snellere methode om een eenvoudige zoekopdracht in te geven. We hadden het ook met het zoekformulier kunnen doen. We krijgen nu een overzicht van 3 bladzijden met alle records waar deze namen in voorkomen. Dit resultaat kunnen we gaan filteren. Om de kinderen uit het gezin te vinden, kunnen we bijvoorbeeld filteren op bron. We kiezen voor DTB dopen en sorteren op datum. Nu we dit gevonden hebben, willen we natuurlijk nog verder terug in de tijd. Want wie waren de ouders van Reinder Ennes en van vrouwtje Jans? De grootouders van de kinderen die we net gevonden hebben. We gaan daarvoor zoeken naar de doop van Reinder. We gaan weer naar het zoekscherm, maken de zoekbalk leeg en vullen bij eerste persoon alleen een voornaam in, Rijn. Als rol kiezen we dopeling. Het tweede deel van de naam van Reinder, Ennes of Enneszoon, is een zogenaamd patroniem, dat aangeeft hoe de vader van Reinder heette. Dat moet dus een Enne of Inne geweest zijn. Bij tweede persoon vullen we dus een voornaam Enne in en we kiezen als rol vader. We zoeken een doop, dus vinken we DTB dopen aan en drukken op zoeken. Het zoekresultaat geeft 3 dopen weer, maar als we kijken naar de jaartallen, dan komt alleen de doop van Rijn Ennes in 1743 in aanmerking. Elehuizen ligt in de buurt van Nijega waar Rijn Ennes woonde toen hij trouwde, dus waarschijnlijk is dit de Rijn Ennes die we zoeken. We klikken de vermelding open en zien dat hij in 1773, 30 jaar oud, gedoopt is op belijdenis.
Zijn geboortedatum wordt vermeld en zijn ouders Enne Hielkes en Antje Wiebes. Als we die namen zien, dan weten we het zeker. Rijn Ennes en vrouwtje Jans hebben namelijk hun kinderen netjes, volgens de regels die daar vroeger voor golden, vernoemd. Hun eerste dochter, geboren in 1781, is Antje genoemd, naar de moeder van Rijn. Een jaar later wordt een zoon geboren, Jan, genoemd naar de vader van vrouwtje. En later wordt er ook nog een zoon Hielke geboren, genoemd naar de paken van Rijn. De namen van de andere kinderen zullen ook vrij zeker in de familie voorkomen. Teke, Tjitske, Siemen. En daarmee kunnen we dan weer verder gaan in onze speurtocht naar onze voorouders.